Nou, van harte welkom bij de locatiekeuring hier bij Stal Henswoude in Oldenborn. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Jan Hellings en Godien Sipsma. Ja, vanuit onze kant wensen wij alle deelnemers veel succes vandaag. Wij zijn er klaar voor. We kunnen beginnen met de rubriek Hengstveulens, rubriek 1. Dus wat ons betreft kunnen de eerste veulens richting de baan.
Nou, we zijn inmiddels gestart met rubriek 1, de premiekeuring van hengstveulens. In de baan hebben we nummer 1. Dat is een veulen met een goede rasuitstraling, die veel front heeft. Fractie neerwaarts is, zou wat opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar voldoende sprekend in het hoofd met een lange hals die verticaal gesteld is. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis heeft lengte, fractie hellend. Beenwerk is van goede kwaliteit, ook qua standen is die correct. De stap is voldoende takmatig en actief. In draf zien we voldoende ruimte. Dan zou hij wat meer balans kunnen tonen. Blijft hij wat op de voorhand. We zouden graag zien dat hij wat makkelijker kan schakelen, maar hij heeft wel een goed ritme daarin. In zijn totaliteit vandaag een tweede premie.
Dan gaan we verder met de uitslag veulen nummer 2. Een veulen die voldoende ontwikkeld is, die veel front heeft. Voor het mooie misschien iets opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Het hoofd is voldoende sprekend. De hoofd-halsverbinding zouden we graag iets lichter willen zien. Wel voldoende lengte in de hals, die ook verticaal gesteld is. Wel een correcte bovenlijn, correcte kruisligging, ook voldoende lengte daarin. Een goede kwaliteit in het beenwerk, ook correct gesteld. De stap is al actief en takmatig en zou al wat ruimer kunnen stappen. In draf daar zien we veel lichtvoetigheid, toont hij een goed zweefmoment, kan daar ook makkelijk in schakelen. Het veulen krijgt mede door de goede bewegingsvorm vandaag een eerste premie.
Ja, dan zijn we aangekomen in rubriek 2, de premiekeuring van Merrie Veulens. Voor ons hebben we nummer 3. Het is een goed ontwikkeld veulen die wel wat opwaartser gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd. De hals is verticaal, ook voldoende qua lengte. Graag zouden we de rug en de lendenaansluiting wat sterker willen zien. Het kruis heeft wel lengte, alleen is wel sterk afhellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. In stap zien we een goede takt. Dan zou hij wat actiever kunnen stappen. En ook iets krachtiger het achterbeen door kunnen treden. In draf dan maakt ze wel wat houding. In de romprichting zou ze wel wat opwaartser kunnen lopen. In zijn totaliteit vandaag een derde premie. Voor een hogere waardering zouden we ze ook met name in bouw wat correcter willen zien.
Ja, dan gaan we verder met de uitslag van veulen nummer 4. Dat is een veulen die goed in verhouding staat, met een positieve romprichting, ook een lang gelijnd veulen. Een sprekend hoofd heeft, verticale hals, die ook veel lengte heeft. Sowieso een veulen die veel front toont. Al een correcte bovenlijn heeft, kruisligging is ook correct. Het zou iets meer lengte kunnen hebben, maar in zijn totaliteit zeer correct gebouwd veulen. De stap die is, zou wat ruimer kunnen, maar is wel voldoende takmatig en ook voldoende krachtig. Het beenwerk heeft ook veel kwaliteit, is ook correct gesteld, heeft ook fijn beenwerk. In de draf maakt zijn houding, heeft een voldoende zweefmoment, maar kan wel wat meer ruimte in het voorbeen laten zien. Maar vanwege het goede exterieur en goede rastype en het beenwerk krijgt ze vandaag een eerste premie.
Ja, dan de uitslag van veulen nummer 5. Dat is nog een wat jonge veulen, die wel goed ontwikkeld is voor de leeftijd. Die ook goed in verhouding staat. Voldoende sprekend hoofd. De hals zou iets meer lengte kunnen hebben, maar wel voldoende verticaal. Wel een correcte bovenlijn en kruisligging heeft. Wel een goede kwaliteit in het beenwerk heeft, ook qua standen correct. De stap is die, zouden we graag iets meer schoudervrijheid willen zien, maar is wel voldoende takmatig in de stap en ook voldoende actief. In draf zien we ook een goed zweefmoment, is daarin lichtvoetig, maakt houding en is ook voldoende krachtig in die draf. En mede door het goede exterieur en de goede draf krijgt deze vulletje vandaag ook een eerste premie.
en eventueel sterrenverklaring. We hebben in de baan merrie nummer 6. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat, iets op de voorhand gebouwd is, voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsverbinding zouden we graag wat lichter willen zien. De hals heeft voldoende lengte, is ook wel voldoende verticaal gesteld. Dat wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk zal wat meer kwaliteit uit kunnen stralen. Het achterbeen is vrij recht gesteld. Ook het voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. De stap is voldoende ruim, maar hij zal het achterbeen wat meer mogen buigen en wat verder onder de massa mogen plaatsen. Maar staat erin wel voldoende takmatig. In draf maakt zijn houding, zou daarin meer tot dragen moeten komen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. We continued with category number 5 for your Arnold full book mares. We just seen the mare number 6. This mare is included in the stud book without a premium today.
Dan gaan we verder met... Staat hij aan? Ja. Dan gaan we verder met de uitslag van rubriek nummer 5. Voor ons staat merrie nummer 8. Het is een merrie die wat meer rek in het... Ik kan mezelf niet horen. Horen jullie mij? Ja? Oké. Nummer 8. Een merrie die wat meer rek in het lichaam zou kunnen hebben. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hoofd-halsverbinding is wat zwaar. Wel voldoende slengte heeft. Die ook verticaal gesteld is. Wel een correcte bovenlijn. Kruis zouden we graag wat minder hellend zien. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit. Alleen het voorbeen is een fractie hol. In stap zien we voldoende activiteit en ruimte. We zouden wat meer lossigheid kunnen laten zien in het lichaam. Zouden we mooi door het lijf kunnen stappen. In draf dan zien we ze graag wat meer reizen in het front. Blijft ze wat op de voorhand. Draaft ze ook in iets hoger ritme. Maar desalniettemin, vanwege de stap, krijgt ze vandaag een 3e premie. Dan nummer 7. Dat is een merrie die voldoende lang gelijnd is. Ook het hoofd zou wat sprekender kunnen. De hoofd-halsverbinding is wat zwaar. De totale hals die doet wat zwaar aan. Wel voldoende correcte bovenlijn heeft. Het kruis zouden we graag wat minder hellend en iets meer lengte willen zien. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Hoeven zouden iets royaler kunnen. De stap is voldoende ruim en takmatig. We zouden graag wat meer kracht in het achterbeen willen zien. In de draf maken ze voldoende houding. En zou ze wat meer in balans kunnen lopen nog. Maar wel een goed ritme en een voldoende lichaamsgebruik. Ook deze merrie opgenomen in het stamboek vandaag met een 3e premie. Then the results of category number 5, mare number 7. Is included in the start book with a 3rd premium. Also mare number 8 included in the start book with a 3rd premium.
Ja, dan gaan we verder met de uitslag van rubriek nummer 6. Dat is een 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname, eventueel stemverklaring. Nou, we hebben 6 paarden gekeurd, we hebben ze ook alle 6 terug, dus dat is altijd mooi. Te beginnen met nummer 9. Het is een voldoende langgeleide merrie die goed in verhouding staat. Ze zouden graag wat opwaarts gebouwd willen zien. Voldoende sprekend in het hoofd. De hals zou wat verticaler kunnen, maar wel voldoende lengte. Een correcte bovenlijn. Het kruis ligt er goed in, ook voldoende lengte. Beenwerk, voldoende kwaliteit. Voorbeenstand zou wat correcter kunnen zijn. De stap die zou wat ruimer kunnen, is wel voldoende takmatig. In draf zien we voldoende ruimte. En zo ze wat meer gedragenheid en wat meer balans kunnen tonen, maar het toont wel een goed ritme daarin. Vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan de uitslag van nummer 12. Ze voldoende lang gelijnd. Wat meer voorbeenlengte zou niet meer staan. Het hoofd zou wat sprekender kunnen. Ook de hoofd-halsverbinding zien we graag wat minder zwaar. Een verticale hals die iets meer lengte zou kunnen hebben. Wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis zien we graag iets minder hellend. Wel voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook qua standaard al correct. De stap, daar zien we graag toch wel wat meer ruimte in het voorbeen. Toont wel voldoende tact in de stap. In draf zien we voldoende buiging in het achterbeen. Zou daar in het achterbeen wat meer door mogen treden. Toont wel houding. We zouden graag wat meer balans willen zien. In totaliteit vandaag ook opgenomen in het stamboek. 3e premie. Dan nummer 11. Het is een voldoende hoogbenige merrie die wat meer jeugd uit zou kunnen stralen. Voldoende sprekend in het hoofd, al een goede halsvorm heeft, correcte bovenlijn. Het kruis is wat hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk, ook voldoende kwaliteit, ook correct qua stand. In stap, daar zien we graag wat meer ruimte. Het achterbeen zou wat meer het voorbeen kunnen verdrijven. In draf zien we ook voldoende ruimte in het achterbeen, waarbij het achterbeen wel buiging heeft. Zou wat verder door kunnen treden, wat meer in balans kunnen komen. Ook deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan gaan we verder met nummer 13. Ook een merrie die voldoende rek in het lijf heeft. Zou ook iets opwaarts gebouwd kunnen zijn. Hoofd zouden we graag wat sprekender zien. Wel een hals die voldoende lengte heeft en ook goed van stand is. Bovenlijn is verder correct. Het kruis is lang, maar wel hellend. Het beenwerk heeft qua kwaliteit, een harde kwaliteit in het beenwerk. Voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. De stap, ook voldoende ruim. Het achterbeen zou wat meer door kunnen treden. Zou ook graag wat meer kracht in die stap zien. In draf, daar zien we een goede buiging van het achterbeen. Ook wel voldoende souplesse, maar dan zien we het achterbeen graag wat verder onder de massa geplaatst worden. Deze merrie vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 10. Een merrie die wel voldoende front heeft. Zou iets langer gelijnd kunnen zijn. Wel voldoende in verhouding staat. Het hoofd kan wat sprekender, maar wel een correcte halsvorm heeft. Met een voldoende bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte. Ook wel correct qua ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Royale hoeven. De stap zien we veel ruimte. Daarin is ze ook actief met een goede stap. Laat ze ook veel kracht in de stap zien. Ook in de draf zien we een goede souplesse met ruimte in het voorbeen. Toont een goed zweefmoment daarin. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Is verklaard met een 2e premie.
En dan op kop nummer 14. Ook een merrie die goed in verhouding staat, lang gelijnd is, goede rasuitstraling heeft. Zou iets opwaarts gebouwd kunnen zijn, maar verder qua belijning een sierlijke belijning heeft. Sprekend hoofd, de hals is lang, ook verticaal. Correcte bovenlijn. Het een kruisliggen wat we graag zien. Goed gelegen, met veel lengte in het kruis. Beenwerk heeft goede kwaliteit, ook royale hoeven. Ja, ook in de stap zien we een actieve stap met ruimte, ook met een goede afdruk. In draf ook ruim. De toont veel buiging in het achterwind, zou ze wel iets meer in balans kunnen lopen nog. Maar toont daarin wel een goed ritme. In totaliteit ook opgenomen in het stamboek, sterren met een tweede premie. Eigenaren van harte. Then the results of category number 6. Number 9 is included in the stud book with a third premium. Number 10 included in the stud book and declared a star with a second premium. Number 11 included in the stud book with a third premium. Number 12 included in the stud book with a third premium. Number 13 also included in the stud book with a third premium. And number 14 included in the stud book and declared star with a second premium.
Dan zijn we aangekomen bij rubriek 7. Het zijn stamboekmerries die voor eventuele sterverklaring komen. Uitslag van nummer 15. Het is een langgelijnde merrie die een positieve romprichting heeft. Hoofd zou wat sprekende kunnen. De hoofd-halsverbinding iets lichter, maar wel een lange hals die verticaal gesteld is. Een correcte bovenlijn heeft, kruis heeft lengte, fractiehellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven. Voorbeenstand zou iets correcter kunnen, maar in zijn totaliteit ruim voldoende. In stap, dan zien we een goede ruimte, goede tact. Zou die iets meer buiging in het achterbeen kunnen tonen. In draf, dan zien we een goed zweefmoment. Dan zien we voldoende balans, een vermogen tot schakelen. Deze merrie verklaren wij vandaag ster met een tweede premie. And the results of category number 7, 4-year-old and older studbook mares. Number 15, we just declared her star with a second premium.
Ja. Ja, dan zijn we... Doet hij het? Nou, dan zijn we aangekomen bij rubriek 17. Het zijn veulenboekhengsten die voor een eventueel sterpredicaat komen. We hebben in de baan nummer 16. Dat is een hengst die voldoende hoogbenig is. Een positieve romprichting heeft. Toont ook veel frontzoopstand. Het hoofd zou wel wat sprekender kunnen. De hoofd-halsverbinding zou wat lichter kunnen zijn. Wel een lange hals die verticaal gesteld is. De rug is voldoende sterk. De lendenpartij kan iets sterker aansluiten. Het kruis heeft veel lengte, al een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is ruim. Achterbeen sluit daarbij voldoende aan. Laat ook een goede takt in de stap zien. In de draf daar zien we ook veel ruimte in het voorbeen. Het achterbeen wordt daarbij goed gebogen. Zal wel wat verder onder de massa geplaatst kunnen worden. Maar loopt wel voldoende in balans daarbij. Deze hengst verklaren wij ster vandaag. Number 16, category 17, stallion number 16. We will declare this stallion star today.
Ja, dan gaan we verder met de uitslag van nummer 17. Het is een hengst die in zijn totaliteit wat meer rek in zijn lijf zou mogen hebben. Een voldoende sprekend hoofd heeft. De hoofd-halsverbinding zien we graag wat lichter. Ja, de hele hals doet wat zwaar aan. Wel voldoende verticaal. De bovenlijn is wel correct. Het kruis was hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk zou in zijn totaliteit iets meer kwaliteit uit kunnen stralen. Wel voldoende qua standen. In stap, dan is hij wat gehaast. Zou ze wat meer ruimte in het vorming kunnen maken. Maar hij heeft wel voldoende tact in de stap. In de draf, daar zien we dat hij wel een goede houding maakt. Daar zou het achterbeen wel wat meer door kunnen treden. Toont daarin wel een goed ritme. Maar in beweging zou deze hengst wat meer kunnen overtuigen vandaag. Mede in zijn rastype. Dus hij wordt vandaag geen ster. And the results of stallion number 17. The stallion will not be declared star today.
Ja, dan sluiten we de dag af met hengst nummer 18. Dat is een hengst die voldoende in verhouding staat, die wel wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Het hoofd zou iets sprekender kunnen. De hals staat verticaal gesteld, van voldoende lengte. De rug sluit goed aan, de lendenen zijn de fractie gedreven. Het kruis wat hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. Een iets rechtgesteld achterbeen en rondom is hij ook wel wat stijl gecoat. De stap zien we graag wat meer ruimte in het voorbeen, waarbij hij ook het achterbeen wat meer mag buigen. Dus wel voldoende takmatig in de stap. In draf zien we voldoende buiging in de gewrichten. Alleen daarin blijft hij wel wat op de voorhand. Vandaag wordt deze hengst geen ster verklaard.